Jongens en meisjes, zit je er klaar voor? En nu de ogen en oren open, want hier is de kinderkrom. Kinderkrom. Ja, dit is de kinderkrom. Ding en spring die boter om. We zitten op die boxenboom. Ieder week de kinderkrom. Vrije, blije kinderkrom. De kinderkrom is voor... Hop, paardje, hop, rij maar in galop. Over straat en over stenen. Paardje, breek maar niet je benen. Zo, zo, zo. Jeppe, het lampje brandt. Hallo, we gaan straks wel de peertjes kijken. Ja, goedemorgen fans in Limburg. Hier is Jeppe. En de twee dames van de vorige week zijn weer hier, want ze vonden het hartstikke gezellig. Ja, dat klopt, Tamara en Bo. Hartstikke leuk dat je er weer ziet. Wie vond je het vorige week? Heel leuk. En dicht dan? Ik vond Jeppe maar een beetje een wrak. Oh, wat tuntje, hoort er niet te komen. Ja, er zijn zat kinderen die willen komen. Pot voor 3 dubbeltjes. Ja, ik zal u het vertellen. Ik heb een clipje gemaakt over het oerwoud. Ga ze dansen in een clipje? Nee, natuurlijk niet. Kijk zelf maar. Jongens en meisjes, dit is mijn oerwoudliedje. Ik ben hier met een mooie taaien op safari in het oerwoud, want... In het oerwoud, het groene oerwoud, zo is het altijd feest. In het oerwoud, het donkere oerwoud, dat ik hier midden feest. Die blauwe vlinders en krokodillen, cute voor de raap. De knietig in die billen, luipaards die dicht pakken willen. Kijk goed ouwe draaien, oh hij is bang, moesten hem met zeuren gillen. Help, wat ik bang, maar Jeppe wat tuntje. Ik ben voor niks en nevens bang, want... In het oerwoud, het groene oerwoud, zo is het altijd feest. In het oerwoud, het donker oerwoud, dans ik hier midden feest. Zeven zebra's op een rie. Kijk, we dansen hier vrij en blij. Jongens, meisjes, kom er ook bij. Ik dans hier met een roze flamingo aan mijn zie. Want ik ken het beste dansen van de hele wereld. Wat kunt ik? Want ik ben toch Jeppe Tippen en Jeppe Tippen is de top. Nee, ik hou je paaien, ik ben de top. Zo. En een ander woord voor jungle is de rimboe. En vandaag ga ik met de oude taaien op ontdekkingsreis in de rimboe. Ik vertel u over 2 rimboedieren. Ja, ik begin met de leeuw. Het is de koning van de beesten. De leeuw is een grote katachtige en een vleeseter. De vrouwtjes die worden eigenlijk het meest ingezetten bij de jacht. En leeuwen die leven in groepsverband. Soms bestaat een groep moet meer dan 30 leeuwen, dat zijn er veel. En de mannetjes die wegen 150 tot 280 kilo. En een vrouwtje 100 tot 180 kilo. Maar, Jeppe, wat een onzin, hè. Ik geloof er niks van, hè. Een leeuw wordt in het wild ongeveer 10 tot 14 jaar oud. En na een draagtijd van 100 dagen worden 2 tot 6 jongen geboren. Oh, wat stikt dat toch allemaal zo goed van, Jeppe? Leeuwen laten soms 's nachts het gebrul horen. En dat kunnen ze dan 8 kilometer wijd horen. Maar toch. Dat is toch niet te geloven. Kom verder met de giraf. De giraffe is het hoogste beest van de wereld en dat leeft ook in Afrika. De giraf kan ontzettend goed kijken omdat er de ogen van de giraf aan de zijkant van de kop zitten. En giraffen kunnen ook heel goed kleuren onderscheiden. Mannetjes worden over het algemeen groter dan de wiefjes. Vrouwtjes zijn gemiddeld 4,5 meter hoog en een mannetje is soms wel 5 meter.
En soms wegen die wel 800 kilo. De giraffe heeft ook 2 horentjes op zijn kop en een blauw tong. Hij eet vooral blaaiers, scheutjes en vruchten en knupjes. Zo'n 60 tot 64 kilo per dag. Een jong werd geboren terwijl de moeder rechtop staat. Het jong velt dan 2 meter de honger. En het jong is vanaf de geboorte al 2 meter hoog. En weegt 44 kilo. Hij kan binnen 4 minuten staan en is na 9 maanden al 3 meter hoog. En ik zeg, joe, in de rimboe. Hey dames, hoor je eigenlijk ook van dieren? Ja, ik heb zelf ook 3 honden, 2 kleintjes en een Bernardsenne. Cool, hé? En dicht dan? Ik heb zelf ook een kat en ik ga je ook geven van dieren. Leuk. Ja. En hier was een half jaar geleden een kindje in de studio en dat zei ook dat het een kat had. En toen zeg ik, wat voor kat was het dan? Zet ze mijn moeder, wat tuntje. Moest ze eens even opletten, zeg. Nou, je hebt best weer genoeg gewazeld. We gaan kijken naar de Ruitersport in Zevenum. Jongens en meiden, we zijn vandaag op het Ruitersportweekend in Zevenum in Noord-Limburg. En we gaan vandaag onderzoeken wat nou precies de paardensport inhoudt. Komen jullie mee? Ik sta hier naast Chris en Chris is zich klaar aan het maken voor de wedstrijd. Vertel eens Chris, wat moet je allemaal doen van tevoren? De pony borstelen en opzalen, anders val je eraf. Is dat veel werk? Niet echt. En anders val je eraf, zei je, ben je wel eens afgevallen? En toen? Toen lag ik ernaast. Ai. Ik ben eventjes de jurywagen binnengelopen. U bent? Rianne Kateman. Vertel eens, waar let je op als jury? Wij letten op hoe de kinderen met de ponies omgaan, hoe ze rijden, hoe ze dus de harmonie zit tussen pony en Amazone of ruiter. En of het allemaal foutloos gaat en netjes in een goede galop, een goede afzet, dat ze netjes meescharnieren boven de sprong. Wauw, dat lijkt me wel een hele moeilijke taak. Ja, dat is moeilijk, maar je kunt het vaak wel heel goed zien of de kinderen het al goed beheersen. U heeft daarvoor geleerd of hoe word je jurylid? Wij hebben daar ooit cursussen voor gekregen en ieder jaar worden we bijgeschoold. Wat gebeurt er nou als ze er een balk afrijden? Ja, dan krijgen ze 4 strafpunten. Ai, en dan? Ja, dan gaan ze maar hopen dat ze niet nog een keer... want het gaat allemaal in een mindering op de stijlpunten die ze ontvangen hebben van ons. Ja, en ze kunnen ook nog een weigering hebben. En een weigering wil zeggen dat ze dus niet over de sprong gaan. Dus dat ze dus eigenlijk stoppen of er heel snel langs rennen. En dan krijgen ze ook 4 strafpunten. En bij de derde weigering, dan is het bij ons 3 keer ongehoorzaamheid van de pony. En dan helaas, de volgende keer beter, dan worden ze uitgesloten. Hé, wat jammer, wat ingewikkeld allemaal. Zijn ze helemaal voor niks gekomen. Oh. Jan, vertel eens, hoe ging het net? Goed. Ja, wat ging er goed? De galop. De galop. En wat vind je nou het allermoeilijkste onderdeel? Het halstrekken. En hoe doe je dat? Tot de pony omlaag loopt. Oké, en wat vind je het makkelijkste? De galop. Wat dus ook het beste ging. Ja. Hey, en vertel eens, dressuur, wat is dat precies? Dat is tot de pony mooi moet rijden. Ja. Springen? Dat is tot de pony geen balkjes eraf moet gooien en zo snel mogelijk. Wat vind je het stoerste? Springen. En moest je dat ook nog vandaag? Nee, dat doe ik thuis. Wauw, stoer hé. Maar ben je dan niet bang dat je er vanaf valt? Nee. Ik vind je wel een hele stoere kerel hé. Succes vandaag. Dankjewel. AXA grote volte. Nee, hals laten strekken. Dit is de moeder van Jan. Ja, dat klopt. Vertel eens, jij gaf net aanwijzingen. Hoe gaat dat in zijn werk? Nou, dat staat in een dressuurboekje. Daar staan alle dingetjes in die de kinderen mogen rijden. En dan moeten ze van bordjes naar bordjes rijden. Wat betekenen die letters nou allemaal?
De letters staan gewoon, zijn altijd hetzelfde in een dressuurring. Dat is een kleine hint bij. Wij zeggen altijd, alle flinke boeren met centen hebben 1 koe. En dan zijn dat gewoon de letters waar ze naartoe moeten rijden, zoals ze ook in het boekje staan. Dus je kunt daar mooi thuis mee oefenen en dan kan je het op de wedstrijd zo goed mogelijk je best doen om het zo netjes mogelijk te doen. Ja, en hoe deed Jan het? Hij doet het altijd hartstikke goed. Hij doet altijd hartstikke goed zijn best. Trotse moeder. Ja, dit is Esmee en Esmee is net klaar. Vertel eens Esmee, wat heb je gedaan net? Dressuur. Wauw, hoe ging het? Goed. Ja, wat ging er goed? De galop. En ging er ook iets minder goed? Ja, ze schrok van de fiets en van de buggywagen die daar stond. En wat doe je dan als zoiets gebeurt? Heel goed buiten teugel erbij houden en stelling vragen. Stelling vragen, wat betekent dat? Dat je ze naar binnen moet stellen zo. Wauw, wat goed hé. Hey, wat vind je nou het allerleukste van zo'n wedstrijd? Ja, dat je er gewoon aan mee mag doen. Ja, maakt niet uit of je wint of verliest. Je bent altijd een winnaar eigenlijk. Ja. Hey, en moet je daar ook nog springen? Ja. Oh, spannend. Ja. Nou, succes hè. Ja, dankjewel. Wauw, Michelle, wat zie je er prachtig uit. Vertel eens, waarom zie je er zo mooi uit? Voor de wedstrijd. Vertel. Voor de nettigheid. Want dat moet, of hoe zit dat? Ja, dat moet. Waarom heb je een roze jasje aan? Omdat ik zwart en zo een beetje netter vind. Het zou wel mogen. Ja. Hey, en Ankie van Grunsven heeft zo'n hoge hoed op. Hoe kan dat? Omdat hij heel hoog rijdt. En wil je dat ook zo worden? Ja. Echt waar, wil je prof paardrijdster worden? Ja. En wat moet je daarvoor doen, denk je? Heel goed rijden. Heel goed rijden, hey, succes hè. Bedankt. Hey Esmee, is dit nou een pony of een paard? Een pony. Want hoe weet ik dat nou? Wat is het verschil? Het ligt eraan de schors, want die ligt hier. Dat is het hoogste punt van de rug. En als hij hoger dan 1,58 is, dan is het een paard. En als hij lager dan 1,58 is, dan is het een pony. Nou, super duidelijk. En wat vind jij het leukste? Een pony. Een pony, want? Ik vind een paard vind ik nog te groot. En ik vind springen het leukst met een pony. Wauw, waarom vind je springen het leukst? De actie vind ik gewoon leuk. Dat als je over de sprong bent, dan geeft hij een soort kick. En dan word je heel hyper, vind ik. Wauw, wat een coole meid ben jij, zeg. Succes vandaag, hè? Dankjewel. Helaas, pindakaas, zit het er voor ons weer op. Ik vond het geweldig om te zien hoe de kinderen hier zo intensief bezig zijn met de paarden. Ook heb ik ontzettend veel geleerd over de paardensport. Hier gaat het nog wel eventjes door en wij zijn er weer vandoor. Doei! Zeg dames, ik heb nog een vraagje. Jij liet me al gaat ooier. In welke groep zit jij eigenlijk? In groep 8. En vertel eens, heb je dan ook een musical? Nee, Verbebandavond. Wat is dat voor iets dan? Dat is dat kinderen zelf een act moeten uitkiezen. Hartstikke leuk. Ja, en deze schoolverlaters, nou welke school gaan die dan her? Ik ga naar Broek in Ramon. En dich? Ik ga naar Broek en Reuver. Oh, dan moet je elkaar verloten. Tja, en de vakantie komt er weer aan. Gaat gauw op vakantie, dames? Ja, ik wel. Woher? Naar Turkije. Heerlijk, en dich? Ik naar Spanje. Lekker, en dich dan, Jippe? Ja, dat weet ik niet. Wij zullen nog ergens naartoe gaan op de camping in Nuenen, maar ik weet niet of dat doorgaat. Ja, maar helaas, pindakaas, zijn we aan het einde van de uitzending gekomen. Ik zou zeggen, dames, heel veel vakantieplezier. En maak er het van het volgend jaar. Ik tel. Nee, wie tellen mij? Daar gaan we. 1, 2, 3. De kinderkroon is verdicht.